Drukbezochte modekoopzondag. Karin Goverde timmert aan de weg. Het is vandaag 29 september. Dit is het Pelemaasjournaal. Noor Lucassen mag een rol gaan spelen in een video van de Venrayse YouTuber Dylan Hagens. Tijdens de drukbezochte modekoopzondag werd ze gescout voor de rol. Fashion scout Sarah Sebar wierp tijdens de modekaravaan in het centrum van Venray haar deskundige blik op de modellen op de catwalk. De deelnemers namen onder toezicht oog van het winkelend publiek deel aan de modeshows die werden georganiseerd en waarin de nieuwste herfst- en wintercollecties werden getoond. Tijdens deze modekoopzondag vonden ook 2 andere evenementen plaats op het Schouwburg en Henseniusplein. De jaarlijkse boekenmarkt en de Werelddag. Met bijna 50 marktkramen werden zo'n 10.000 tweedehands boeken aangeboden. De Werelddag werd voor de 13e keer georganiseerd door het Mondiaal Platform Venray. Er waren tijdens dit evenement producten van over de hele wereld te koop. Er werden presentaties gegeven en de bezoekers konden luisteren naar wereldmuziek. Iedereen verliest wel eens een dierbare. De Venrayse zangeres probeert met haar nieuwe nummer deze mensen een hart onder de riem te steken. Het is oorverdovend stil in mij, niets te zeggen, niets te vragen. Een krater in mijn hart nu jij uit het leven werd gedragen. Ben boos en bang, kapot en heel. Immens verdriet, dit is te veel. En ik weet dat ik moet verder gaan, terwijl ik eeuwig stil wil staan. Waar ben je nu? Met haar nieuwe, opvallende single Waar ben je nu? Laat de Venrayse Karin Goverde haar veelzijdigheid zien en horen. Karin werd als jongste kind geboren in een echt artiestengezin. Haar vader genoot in de jaren 70 grote bekendheid als Jan Boezeroen, een echte zanger van het levenslied. Nou, dat is eigenlijk heel erg leuk. Het is ook een vraag die me vaak wordt gesteld. Natuurlijk zitten er zoals aan alles ook wel eens negatieve kanten aan. Vroeger, als mijn vader het heel druk had gehad en we gingen samen uit eten, dan was dat leuk. En dan was het niet altijd even leuk dat er iemand bij aan tafel schoof. Maar verder heeft het heel veel voordelen gehad. Hoe ben je zelf in dat vak terechtgekomen? Ik ben eigenlijk een beetje erin geboren. Je zou zeggen, het is me met de paplepel ingegeven. En ik geloof dat ik mijn allereerste plaatje zong toen ik 5 jaar oud was. Dat heette Ik ben het allerliefste bij mijn opa. En ik had de smaak te pakken, die heb ik nooit meer losgelaten. Dus ja, van daaruit studiowerk ook bij mijn vader thuis die een studio had. Maar ook in een danstheatergezelschap gedanst. De Kleinkunstacademie een tijdje bezocht. En ik rolde eigenlijk van lieverlee in allerlei, ja, een duo, een trio. Ik heb bij de Pas Boom Show meegedaan, bij de Playback Show. Dus ja, het ging vanzelf. Naast het artiestenvak was Karin jarenlang werkzaam als unithoofd en plaatsvervangend directeur in een justitiële rijksbehandelingsinrichting voor gedragsgestoorde criminele jongeren. Ik heb een therapeutische praktijk en dat betekent dat we binnen het kader van die praktijk mensen helpen met allerlei problemen op levensgebied. Dus problemen met levensthema's, je zou kunnen zeggen thema's zoals opvoeding, relatie, persoonlijke counseling, ook healing. Dat hoort allemaal bij het pakket. Dat is je normale werk. Ja. Als artiest maakte je in 2014 een verandering. Ja, ik heb een omslag gemaakt inderdaad vorig jaar. Ik zit nu als artiest ook een kleine 30 jaar in het vak. Heb veel gedaan, de moderne, de popkant, de musicalkant, de theaterkant. Een Nederlandstalig duo, een beetje in het kielzog van mijn vader. Maar sinds vorig jaar schrijf ik mijn eigen teksten en Waar ben je nu? Waar we het vandaag over hebben, dat is eigen tekst en eigen muziek. Dat is de grote omslag. Het gaat nu toch echt alleen nog maar over levensthema's en ik schrijf het zelf. Je zegt het al, waar ben je nu?
nummer wat je zelf geschreven hebt. Ja. Waarom deze single? Ik heb deze single geschreven omdat ik door mijn werk in de praktijk veel in aanraking kom met mensen die in een rouwverwerkingsproces zitten. En daar kun je aan zien dat zij zo op zichzelf worden teruggeworpen door wat er gebeurt. En ook in voelen dat je niet in staat bent om daar als zodanig echt iets aan bij te dragen. Ik heb toch hoop en steun willen geven, maar ook een klein beetje een sprankje licht op de vraag of iemand ook echt weg is als hij overleden is. Veel mensen vertellen mij dat ze kort na het overlijden signaaltjes krijgen. Een foto die verschuift, de cd-speler die in één keer aangaat, een vlinder die wel heel apart ergens gaat zitten of tot 2 keer toe of 3 keer toe dat herhaalt. Ik denk, dit ga ik in een liedje schrijven. Daar ben je nu, in het eerste ijle ochtendlicht, daar ben je nu. De single kan worden gedownload sinds afgelopen vrijdag op iTunes. En verder kan via Facebook gevolgd worden wat alle nieuwe zaken zijn die we gaan doen. U wordt meegenomen in de promotietour. Er is ook een lange versie van het nummer Waar ben je nu. Die staat op de cd, die komt wat later ook op het internet terecht. Maar als u hem wil hebben, dan moet u naar iTunes gaan. Het is hartverwarmend stil in mij. Kunstencentrum Jeruzalem presenteerde zondag het nieuwe cursusprogramma tijdens een druk bezochte open dag. Cursisten en docenten verzorgden onder grote belangstelling demonstraties, lessen en exposities. De bezoekers kregen zo een goed beeld van alle activiteiten bij Kunstencentrum Jeruzalem. In de lokalen konden de bezoekers muziekinstrumenten uitproberen en informatie krijgen. Ook was er aandacht voor dans, musical, theater, edelsmeden en digitale fotografie. Het Kunstencentrum kijkt terug op een geslaagde open dag. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Aanstaande vrijdag is er om 7 uur weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is het onbewolkt. Het wordt circa 6 graden. Overdag breekt de zon door en stijgt het kwik zo naar 17 graden. Er staat een matig windje. De komende dagen blijft het zonnig en zal de temperatuur steeds uitkomen rond de 17 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot vrijdag.